verkocht 7000 euro. En Sarab die het juiste jong ik bij het veilinghuis Oud-Friesland in Driels. Een keertsenleefhaver betaalt uiteindelijk een soort geld voor de zilveren bal. Dat zwaar van behoorlijk wat opscoor. Nou, er waren natuurlijk een zaal vol mensen. En waarvan ik denk ook wel 20, 30 mensen die alleen maar voor die kaartsbal komen. Dus als zo'n bal aan bod is, krijg je geroezemoes in de zaal. Komt de spanning erin. En vooral de mensen die gaan bieden natuurlijk. Van ja, krijg ik het wel, krijg ik het niet? En dan gaat het beginnen. En dan voel je die spanning oplopen. Ja, natuurlijk tot de climax van het bedrag. De keertsbal is makker toch zilversmid Johannes Veddema in 1980. In die tijd was er een protte keerst om zilver. De kroegbazen stelden dan een zilveren bal beschikbaar dat omkeerst was. En meestal hielden ze er dan meerdere keren willen van. Als de prijswinnaar dan in het café kwam, dan waren het vaak zo een roentje en nog een roentje. En om dan tenslotte rekening, dan kocht soms de kroegbaas de bal weer om. En dan kon er nog een keer verkeerd, dan weer het wegfeest. Bij het Keertsmuseum in Frencher is ik belangstelling voor de bal. Maar ze hebben net genoeg geld voor zulke onkepen. Het museum hoopt dat de nieuwe eigenaar ik nog eens onharden denkt. Ja, kijk ik, maar Broeklingen, dat zou ik al heel mooi werden. En zeker in de diernoot waardoor praat worden is, dat ik een beetje meest kan lopen voor ons museum. Dat zouden wij wel mooi vinden.